Nelson Mandela wordt na 27 jaar gevangenschap vrijgelaten. De Duitse hereniging is een feit. Oost- en West-Duitsland bestaan niet meer. Irak valt Kuwait binnen, wat leidt tot de Golfoorlog, die een half jaar duurt. De Hubble-ruimtetelescoop wordt gelanceerd en draait sindsdien om de aarde. Nobelprijswinnaar Lech Walesa wordt president van Polen. Margaret Thatcher treedt af als premier van Groot-Brittannië. Citroën stopt met de productie van de Deux Chevaux, het lelijke eendje. West-Duitsland wint het WK voetbal in Italië door Argentinië met 1-0 te verslaan. In Lelystad wordt de genetisch gemodificeerde stier Herman geboren. Checkpoint Charlie, de wachtpost aan de Berlijnse muur, wordt gesloopt.